President Chandrika Prasad Santokhi heeft vanmorgen de begroting voor het dienstjaar 2020 aangeboden aan de Nationale Assemblée. Het begrotingstekort is om en bij 1,9 miljard SRD. Dit tekort is gelijk aan 2,6% van het bruto binnenlands product. Het begrotingstekort van 10,5% over het dienstjaar 2021 is teruggebracht naar het internationaal gangbaar niveau van maximaal 3%, zegt het staatshoofd. De overheidsuitgaven, bestaande uit onder meer operationele uitgaven, bedragen meer dan 7 miljard SRD. De operationele uitgaven hebben betrekking op 1. Personeelsgerelateerde uitgaven, 2. Overige operationele uitgaven, 3. Kapitaaluitgaven van de verschillende ministeries. Ten aanzien van de personeelsgerelateerde uitgaven gaat het met name om de kosten van lonen en salarissen en sociale premies. Met betrekking tot de overige operationele uitgaven wordt met name bedoeld de kosten van goederen en diensten, subsidies, bijdragen en schenkingen en kantoorkosten, aanschaffingen en klein onderhoud aan gebouwen en terreinen. Het budget van de programma's die de regering zal uitvoeren is geraamd op een bedrag van ruim 19 miljard SRD. Hiervan zal een bedrag van 13 miljard 810 miljoen en 719.000 Surinaamse dollars uit eigen middelen bestaande uit belastingen en niet-belastingontvangsten worden opgebracht. Op de begroting bedragen de opgebrachte leningen en schenkingen namelijk 5 miljard 731 miljoen 459.000 Surinaamse dollars. Met betrekking tot de totale overheidsontvangsten voor het dienstjaar 2022 worden deze onderverdeeld in directe belastingen at 7 miljard 135 miljoen en 519.000 Surinaamse dollar. 2. Indirecte belastingen ten bedrage van 5 miljard 791 miljoen 481.000 Surinaamse dollar. Niet belastingontvangsten 6 miljard 121 miljoen en 619.000 Surinaamse dollar. De verdere overheidsontvangsten bestaan uit niet-belastingontvangsten voor meer dan 6 miljard en donormiddelen voor een bedrag van ruim 124 miljoen Surinaamse dollars. Het totaal aan belasting en niet-belastingmiddelen komt op ruim 19 miljard SRD.